beste leerlingen van HAVO 3. Ik ga jullie, zoals jullie hier op de PowerPoint zien, daar ga ik jullie een en ander vertellen over de bestuurslagen en van één van de 4 landen in het Koninkrijk van Curaçao. Dat doe ik met behulp van een PowerPoint die nu aan het laden is, zoals je hier ziet. En waar ik ook heel groot het woord bestuurslagen op heb gezet. En ik heb een beetje zitten zoeken in het woordenboek naar wat is nou een goed woord voor bestuurslagen. En ook vond ik van capa di governo, laga di governo, wat het woord ook is. Ik probeer daar een goed woord voor te zoeken. Het lagen binnen de overheid. Dus je hebt het Koninkrijk en je hebt het land Curaçao. En binnen de overheid zijn er bepaalde lagen, zoals de overheid hier is ingedeeld. Nou, capa di governo. Welke lagen heeft de overheid nou precies in Nederland? Hoe zit dat in elkaar? Nou, als alles een beetje meewerkt, dan ga ik verder naar de volgende pagina. Ja, bestuurslagen. Hoe zit het in elkaar? Nou, ten eerste heb je de bestuurslagen van het land. Ja? Bijvoorbeeld, jullie leven in het land Curaçao. Jullie leven niet in het land Nederland. Jullie leven in het land Curaçao. Maar boven dat land staat een andere verbinding, namelijk het Koninkrijk. En het Koninkrijk en het land Curaçao en het Koninkrijk der Nederlanden hebben elk een eigen proprio parti, een taakverdeling. Parti di funzione, een verdeling van de taak. Een verdeling van functies tussen die 2 landen. En elk van de 2 hebben bepaalde taken en bij die taken horen ook bepaalde beslissingen die genomen moeten worden. Ja, en dat zie je ook terug. Bijvoorbeeld Saba, Sint Eustatius en Bonaire, die horen bij het Koninkrijk, maar horen ook bij het land Nederland. Maar Aruba, Curaçao en Sint Maarten, dat zijn dus aparte landen. Naast het land Nederland bestaat het Koninkrijk ook uit de landen Sint Maarten, Aruba en Curaçao. Dat zie je daar terug. En dat zie je hier ook nog eens. Sint Maarten, Curaçao, Aruba en Nederland zijn allemaal aparte landen. En 3 bijzondere gemeenten, die horen bij het land Nederland ook eigenlijk. Nou, hier zie je dat mooi geografisch, zie je dat daar mooi terugkomen, hoe dat in elkaar zit. Nou, er zijn dus bepaalde dingen voor het Koninkrijk, namelijk de defensie, daar heb ik het in het vorige filmpje over gehad, de verdediging van het land, et protection, en de buitenlandse zaken. Daar helpt Curaçao wel in, en Aruba en Sint Maarten, maar het is vooral een taak voor het Koninkrijk ook vooral. Hier zie je dat nog eens terug. Je hebt het Koninkrijk der Nederlanden, maar in het Koninkrijk zie je daar ook dat je 4 países hebt. 4 landen, 4 countries. The Kingdom of the Netherlands, 1 kingdom, 4 countries. Ja, en elk van die 2, het Koninkrijk en de landen, heeft eigen bevoegdheden. Naast het Koninkrijk en het land heb je ook bepaalde bestuursorganen. Die gaan we nu eventjes doornemen. En dat heb je ook op het niveau van het Koninkrijk en het niveau van het land. Nou, op het landsniveau heb je de gouverneur, heb je de ministerraad en heb je de staten. Dat heb je op het niveau van Aruba, Sint Maarten, maar dus ook op het niveau van Curaçao. Heb je de gouverneur als eerste, dan de ministerraad, dan de staten. Nou, wat doet de gouverneur en hoe zit dat in elkaar? Nou, de gouverneur is de plaatsvervanger, de vertegenwoordiger van de koning, ons staatshoofd van het Koninkrijk. En die koning, die heeft de gouverneur op Curaçao als een soort plaatsvervanger. En de gouverneur is vooral voor de vorm. Ja? De gouverneur kun je, als je je paspoort kwijt bent, wat ik overigens een paar weken geleden was, kun je daar bijvoorbeeld als inwoner van het Koninkrijk, kun je daar nu een paspoort laten maken. En de gouverneur heeft niet veel dingen te zeggen, maar die benoemt als het ware de regering voor de vorm als plaatsvervanger van de koning. En zometeen zullen we ook zien dat de gouverneur dus de plaatsvervanger is van de koning. En de koning is weer het staatshoofd van het Koninkrijk der Nederlanden.